leuk jullie weer kijken naar een nieuwe video van Game Emperor. En ja, de laatste dagen dat ik heb gegamed, zijn er toch wel wat rare dingen gebeurd. En ik heb het dan toch maar opgeslagen wat er zoal is gebeurd. En ja, er zijn grappige dingen bij, ook wel chique dingen, waar ik wel trots op ben dat ik dat heb gekund, dat maar zeggen. En ook wel van die glitchy shit. Ja. Dus laten we beginnen met de dingen van Battlefield, waar ik nogal, ja, trots op ben. Mijn beste kill tot nu toe, waar ik toch echt wel trots op ben. Kijk maar. Ja, zoals je hier ziet, ben ik dus in een jet aan het vliegen. En ja, in dit stuk werd ik al heel vaak doodgemaakt door een tank. En wat er toen precies gebeurde was, ik kon mijn revenge nemen. En dit was dus als volgt. En toen dacht ik van, wow. En ja, ik weet niet wat ik heb met jets eigenlijk, maar de laatste tijd heb ik ook al rare dingen met jets. Dit is nu niet een video en het is ook niet gefaked, want ik heb het echt 100% zelf gedaan. Ja, ik was aan het vliegen met een jet en dit gebeurde dus als volgt. Het is wel een foto, maar dat kan op zich nu geen kwaad. En ja, wanneer je dit dus aan de hand hebt, dan denk je gewoon van, hier moet ik dus een screenshot van pakken. Want ja, op zich heb je gewoon geen idee hoe je het hebt gedaan. En dan heb je toch zoiets van, wow, impressive. Wel, in deze video was ik dus alleen tegen, ja, jullie kennen hem niet, maar dus een vriend van mijn Alban, genaamd Siem. En ik was dus met Alban aan het spelen. En laten we zeggen, ik heb ze dus totaal geneukt, om het maar te zeggen. Ik heb ze gewoon kapot gemaakt. Hier gaan jullie zien hoe. Laten we even splitsen. Ja, en jullie horen waarschijnlijk wel in deze video dat ik nog aan het ademen was. Want het was eigenlijk niet de bedoeling dat ik aan het opnemen was. Maar ja, opdat je... Ja, laat het maar zijn. In ieder geval, toen was ik dus de persoon die de hostage moet verdedigen. Maar ik en mijn vrienden hebben nog zoiets iets van, de hostage maakt niet veel uit, we gaan elkaar vermoorden. En ja, toen net de seconden om waren, was ik dus helemaal alleen tegen die twee flikkers. Hun bots waren kapot door mijn ja, stoorzenders. En ja, toen was ik aan het wachten, ik dacht van, ja, misschien met de C4, het gaat helpen, ik kan hem hiervoor stoppen bij het toiletten. En natuurlijk gebeurde dit als volgt. Ja, hier kwam dus Alban als de flikker binnen. Hij had het, ja, ik weet niet of hij het echt door had, maar ja, ze hadden de gijzelaar gevonden en kijk wie er boven me was. Hij had me gezien. Maar ik had hem daarna wel kapot gemaakt. ja, nu was ik aan het denken, waar is Siem? En ja, ik wist eigenlijk niet waar hij was, dus ik was maar aan het zoeken. Ik dacht van, misschien dat hij hier in de kamer was. Misschien dat Alban iets had gezegd, sorry. Want ja, ik hoorde hun natuurlijk niet, maar ik vond het wel grappig dat ik hem eigenlijk kapot heb gemaakt. Maar ik kon hem jammer genoeg niet horen en dat vond ik erg jammer, want ik wilde zijn reactie weten. In één keer een ontploffing out of nowhere. Ik dacht van, wie kan het anders zijn dan Siem? Ik ga even kijken. En natuurlijk komt hij langs daar. En missie geslaagd. Dit was dus mijn samenvatting van al mijn rare dingen die gebeurd zijn. En toch wel die grappige dingen. Het zijn misschien niet veel dingen, het zijn er maar misschien 3 of 4. Maar het is ook mijn eerste keer dat ik dit doe. En ja, laten we even over iets anders praten. Want ja, ik heb al de laatste weken niet geüpload. Dat komt door persoonlijke reden ten eerste. Ten tweede, er is goed nieuws. Want Battlefield 1 komt volgend weekend uit. En volgend weekend ga ik dus een livestream doen. Laten we zeggen, samen met Alban om... Zo, even denken. Laten we zeggen, om 7 uur. Om 7 uur 's avonds ga ik samen met Alban de 21ste oktober live gaan. Dus
vergeet dan zeker alvast ook in mijn kanaal te checken. Nu, het tweede goede nieuws dat ik heb, dat is dat ik Mafia 3 heb. Mafia 3 heb ik op dit moment nog geen video van gemaakt. Maar als jullie daarvoor wensen dat ik dat maak, dan moet je dat laten weten in de comments. Ik ga er sowieso nog wel een video van maken. Maar het heeft dan niks te maken met het verhaal. Maar dat kan natuurlijk veranderingen brengen en dat hangt van jullie af. En dan heb ik nog een laatste nieuws die waarschijnlijk op mijn kanaal gaat komen. Dat is FIFA 17. FIFA 17 heb ik hier ook liggen. Ik heb het al gespeeld. Ik heb er wel nog geen video van gemaakt. Maar als jullie mijn skills willen zien van FIFA 17, vergeet dan zeker en alvast ook niks te laten weten in de comments. Wel, ja, ik heb mijn video afsluiten nu. En vonden jullie het een leuke video? Vergeet dan zeker en alvast niet te liken. En ja, als jullie ook meer video's van korte samenvattingen van mijn games willen weten en zien, ja, vergeet dan zeker nog eens ook niet te liken. Ja, willen jullie meer video's van Game Emperor zien, vergeet dan zeker nog eens ook niet te abonneren. En dan zie ik jullie in de volgende video. Bedankt voor het kijken, dit was Game Emperor en tot de volgende keer. Ciao.